Wow. Trampoline. Ah, mijn heup. Ah, mijn heup. Mijn heup. Dat is mijn heup. Yo gasten, welkom allemaal bij een nieuwe video. Vandaag zijn wij hier in Houten, bij Gym Freerun, want het is geen Freerun University meer. Hier gaan we even wat in de gym trainen en daarna gaan we door naar Utrecht om daar even lekker buiten te trainen, want het is mooi weer. Let's go jongen. Wow. Trampoline. Ah, mijn heup. Ah, mijn heup. Mijn heup. Dat is mijn heup. Kom mijn been. Auw. De nieuwe. Sick. Ja. Ja. Oh. Oh, dat. Ah, veel te makkelijk.
jongens, dat was deze video weer. Vond je deze video nou leuk? Geef dan een blauw duimpje omhoog. Reageer hier beneden waar we de volgende keer moeten trainen en of we vaker in Houten moeten trainen. Abonneer als je dat nog niet gedaan hebt. Klik op het belletje als je dat wel gedaan hebt. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video.